Vretemiddag Londen is drok met het weekendverkeer. Niet wiest er verderop dat er wat stiet te gebeuren. Maar dat roeien populair is, wordt dus al gauw duidelijk. Het lijkt het wel of heel Londen deze sport beoefent. En er is die Fries die hem opmaakt voor het Grutte Barn. Hier achter mij is de Putney Bridge, een van de verkeersaderen van Londen. Maar snijn het is Bregen een hele oude betjutting. Want snijn zal hier de start wezen van de 155ste bootrace. Een roeirace tussen de universiteiten van Oxford en Cambridge. Dit hier voor Friesland is een heel unieke race, want er is een Fries die er om mij docht. Sjoerd Hamburger uit Oudebekeep. Sjoerd is de tweede Nederlander die het in deze race meedocht. De bootrace is een mega-evenement. Een soort spanning dus. Ja, wel een beetje. Het begint nu echt er rond te komen. Dus het begint wel spannend te worden, ja. We treffen Sjoerd Vreet bij de Theems, bij de Hammersmith Bridge. Hier kom je langs, snijn. Ja. Om de tweede lantaarnpaal, dat is ongeveer waar we onder trog gaan. En dit is ongeveer op de helft of nog lang net? Nou, dit is 6 minuten van de 20 minuten, zoiets. Dus het is een triet of de race of zo, zoiets. Ja. En hier lees je hem al 10 meters voor? Ja, dat zou wel leuk zijn. Ik hoop 1 minuut en dat we dan saf hier voorlezen dat het gewoon oude is. Maar ik denk dat het nog wel iets langer wordt. We zullen het zien. 2 boten, zegt je jonge Molly. Een race van nog geen 20 minuten. Maar er zit een gigantisch belang om vast. Dit is de coach van Cambridge. Hij had zwargen. Een van zijn roeiers is blessure. En dat wilst Oxford al torenheeg favoriet is. Zij zijn de underdog, wij zijn de upper dogs assist. Hoe kan dat? Wij zijn grutter, wij zijn zwierder, wij zijn sterker. We hebben 5 man die naar de Olympische Spelen wist zien. En Cambridge ook geen meisje naar de Olympische Spelen. Het is nu morgen 9 uur in Londen. We varen hier op de Theems, achter de boot van Oxford. Met daarin Sjoerd Hamburger. Ze bindt waanden met een van hun laatste trainingen voor die grote dag van morgen, de bootrace. Ik ben de training Allegear Media. We treffen de commentator van ITV. Het station dat tijdens de bootrace zo'n 8 miljoen Britten onder de buis kluisteren had. It is pure sport. It is one side against the other. There's no prize money. It's just about glory, about maximizing themselves as individuals and as teams, about bonding, and it brings out the best in people. Les hier weer er meer mensen die naar de bootrace showen, naar de FA Cup final. Dus het is gewoon echt een grut spektakel hier. En dat is iets wat net zo goed voor te stellen is in Nederland. Maar het is gewoon een van de grutste sportevenementen in Groot-Brittannië. En vanzelfs binnen we benijd naar zijn mening over Sjoerd. I know that he's a big beast. You know, he's a huge unit. He's a very likable man. He's very popular in the Oxford boat. He's amongst the favourites to be a winner tomorrow. Is er nou een held in Oxford? Een held in Grutwood, maar de meesten zijn wel heel trots op de Blue Boat rowers. Ze kennen die al heel wel? Ja, de meeste mensen die weten wel dat is een roeier. We rijden hier terug Oxford. Het plakt het gewoon waar Sjoerd Hamburger zijn leven terugbrengt. Hier studeert er en hier roeit er. En hij zei dat hij en zijn bootgenoten van de Blue Boat hier helden binnen. Nou, wij gaan de straat op om eens te jaren of dat echt zo is. You're fans of Oxford? Yeah! But do you follow the boat race?
Sort of, yes. And we would like to know if you know Sjoerd Hamburger. Is it a person? It's a person. Who? Do you follow the boat race? I do. Do you know Sjoerd Hamburger? I don't. Could we ask you a question? No dus. Do you follow the boat race tomorrow? No, I didn't know there was a boat race. Are you a fan of Oxford? Yes. Do you know Sjoerd Hamburger? I don't know. Do you know Sjoerd Hamburger? Longhamburger. Sorry? Dat is wel wat teleursteld verlitten we Oxford. En dan snijn, de dag. Het wordt hield hij drokker. En gelukkig, hier binnen wel fans. Fans uit Friesland. Vriendinnen Pauline. En de grootste fans. Heide Mem. Is het nou een spannende dag voor je? Ja, verschrikkelijk spannend is dit. Er was net weten wat ik viel hier. Het is Ja, de hele dag al. Ja. Wat is dat gevoel dan? Ja, het is zo wichtig voor Sjoerd, hè, dat wist. En het is voor u net het belangrijkste of er wint of net, maar het is voor hem zo. Hè? Dat is heel belangrijk voor hem. De spanning rint op. Ik ben Sjoerd. Maar een strakke holle stiet er bij de tos. Werd bepaald wordt aan hokkerkant de roeit wordt. Never two the same. En dan giet het los. Een superspannende race volgt. Het giet gelijk op. Most recent warning was for Cambridge. There hasn't been a clash of oars. They're comfortably apart now. No danger of a clash at the moment. Cambridge have kept in this. Oxford have taken their third of a length advantage. Cambridge neemt zelfs even een voorsprong. En dan dit moment. De roeispaan komt het Chimmekoor. En dan komt de Oxford-machine op gang. Onder het eer van honderdduizenden enthousiaste mensen roeit Sjoerd Hamburger naar de eeuwige rom. Het is een hele lange race, maar Sam Protte vertrouwen in dat het goed komt zo. En op Hammersmith winnen we 3/4 van de race achter of zo. En daarna beginnen we meer en meer met power de langste rennen. En dat is zo'n fantastisch gevoel. En vertel eens hoe het is om op dat podium te staan. Ja, dat is een aanrader. Absoluut een aanrader. Toen is ik kapot, of net? Ja, ik ben zeker kapot. Nou, goeie. Hier rennen Grutska net. Ja, Oh, het nou. is fantastisch. Maar het was heel wijde race. We dachten, dit komt heel verkeerd. Maar ja, Het kost ons jaren. ja, het is verschrikkelijk. Ja, het is een hele lange nacht. Gelukkig wel.